Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sanatçımızın ismi Wilhelmina Bakenes. Sanatçının hem evini hem de atölyesini göreceğiz. Kendisi yaptığı çalışmaları insan ruhu için mücevher diye adlandırıyor. İlhamını insan ve dünya, insan ve uzay temalarından alıyor. Yaptığı çalışmalarla duygu ve estetik bakışıyla hayatın amacını ve özünü arıyor. Aynı zamanda bir müddet boyunca ikona portreler üzerine çalıştığı gibi ikon okulunu kuran bir sanatçımız. Kendisi az sonra çalışmaları hakkında bize detaylı bilgi verecek. Ja, Wilhelmina, we staan voor een van jouw nieuwe werken. Kun jij ons iets vertellen over je nieuwe werk? Dus ik heb een ijscel geschilderd. Bording is nog geen cel. En hier gaat hij zich op mijn manier dan delen, uitrekken, tot er 2 cellen zijn. En eigenlijk spreek je dan van leven. Ja. Nou, dit is een van mijn laatste werken. Ik heb het genoemd celvorming. Dus celvorming. Hij is bezig met alle elementen naar zich toe te trekken. Waarna langzaam een membraan eromheen gevormd wordt. En ik heb dat op mijn eigen kleuren een beetje gedaan. En ik noem het allemaal, al mijn schilderijen, oerpatronen. Maar de galerie zei, ja, maar je hebt zoveel doeken, dat kan niet allemaal hetzelfde heten. En dit is specifiek celvorming gemaakt. Ja, ik blijf eigenlijk naar dit schilderij kijken en ik weet niet waarom, maar misschien kun jij mij uitleggen waarom dat zo aantrekt. Ja, over spiritualiteit gesproken, dat helpt bijvoorbeeld ook heel veel bij het stervensproces. Dat heb ik gemerkt aan vele reacties. Dit schilderij, dat heb ik nog een keer gemaakt in opdracht, dus het komt een beetje met elkaar overeen. En dat hangt in de palliatieve ruimte van de longafdeling van Borsthuis. En daar hoort een gedicht bij. Ons lichaam hoort aan de aarde, maar de ziel spreekt en heeft een breed gebied. Wijd vertakt schildert zich een bont koraal in de ruimte, langs wegen van liefde. Afstraling van verlangens, maar ook hangend aan verdriet. Zwevend, dalend, stijgend, steeds op weg naar een warme diepte die tot woonplaats is. Ja, weer zo'n prachtige kleuren, vormen. Wat is het? Het is de hoogste frequentie die ik kon bereiken met mijn ziel. En dat heb ik uitgebeeld met een brede, natte penseel. En die heb ik allemaal van die wervelingen. En als je van zijwaarts kijkt, zijwaarts ligt, dan zie je al die trappen. En dat heb ik volgehouden, het hele schilderij door. En ik heb er een heel klein beetje goud in gedaan en een beetje zilver in gedaan. Ik noem dit echt het schilderij wat boven mijn kist mag. Zo. Ja, ik zie daar ook prachtige kleuren, ook weer die overgangen. Wat is het voor een abstracte werk? Ja, het is en blijft een oerpatroon. Maar dit lijkt een beetje op een boomstang. Ik noem het boomgestalte. Het is geen boom. Maar ik hou van bomen, dat stronkerige, die vertakkingen, die verstrengelingen. En dat zit hierbij in. Ja, iconen. Wat heeft dat met jouw werk te maken? Ja, de iconenwereld, dat is een apart verhaal. Ik werd getroffen door de speciale techniek die daarvoor gebruikt wordt. En dat heeft me geïnspireerd in eerste instantie om dat dus te gaan proberen. Met een heel klein kwastje, terwijl ik eigenlijk impressionistisch en vlot schilderde, was dat dus heel iets anders. Ik werd ook uitgenodigd om iconenlessen te begeleiden bij de kerk.
bij de belangrijke Lambertuskerk en dat heb ik aangenomen. En ik heb tot 17 jaar allerlei groepen begeleid. Het was dus een iconenschool, die heb ik opgericht. En ik heb zelfs een boek geschreven over het schilderen van iconen, waarom je het doet, hoe je het doet en de techniek. Heel geïnspireerd met een voorwoord van de pastoor. Was heel leuk en alle cursisten konden dat dan voor mij kopen. Ik heb dat boek genoemd Pelgrim met penseel. Want je weet wel over pelgrimstochten, hè, de moeilijkheden onderweg en alles. En dat heb je ook bij het icoonschilderen. Dus je moet volhouden en het is niet steeds gelijk mooi en het is lelijk en het gaat verkeerd. En het is dus eigenlijk een pelgrimstocht. Als het af is en mooi, dan is het kroon op je werk en heb je het bereikt. Ja, Wilmina, ik had begrepen dat je ook veel portretten hebt geschilderd. Wat kun je ons vertellen over die portretten? Ja, met mijn portretten ben ik heel bekend geworden. En ik heb heel veel burgers in de omgeving, maar ook soms uit het westen, die kwamen daar speciaal voor. Heb ik geportretteerd. En ik heb 3 albums vol, want ik maakte van elke portret een foto. En dan zie ik ook wel dat ik daar een proces heb doorgemaakt. Ze gingen live poseren. En soms, als het af is, dan denk ik, hoe heb ik dat nou weer kunnen doen? Dus eigenlijk ben je ook opgenomen in een speciale portrettenboek, zie Ja, ik. ik kan een voorbeeld laten zien uit mijn collectie. Ja. Van het eerste begin eigenlijk al. Mijn dochtertje was 12 en ze had zo'n rood pyjamaatje aan en verward haar. Ik denk, joh, ga even zitten. En ik werk heel snel. En je ziet, het is een beetje impressionistisch met een grove streek. En ik ben daarmee dus in het landelijke boek Nederlandse hedendaagse portretkunst opgenomen. Mooi. Wilmina, spiritualiteit, wat betekent dat voor jou? Ik ben altijd spiritueel geaard geweest. Ik was wel lid van een kerk, maar dat heet religiositeit. Maar spiritualiteit is ook het innerlijk van mensen en de nieuwe werelden en hoe we het zelf zien. En ook een groei en ook een proces. En ik schilderde het proces van de opgang van mijn eigen ziel. Er zijn 3 drukkingen. 1, 2, 3. Kracht heb je daarvoor nodig om iets te openbaren. Zelfs ook in een schilderij. En dan houdt de kracht op. Dus dan krult het hier op. En dan ontstaan de elementen. Vuur, water, lucht. De oerpatronen die weer terugkomen hier in dit schilderij. En wat is jouw beleving geweest? Het leven is kleurrijk. En ik vier dan het leven, hè? Als ik schilder. Het is een proces. Ik denk er eigenlijk niet bij na, ik voel. En de penseel is daarbij een verlenging van mijn bloedsomloop. Dit grote schilderij, daar ben ik nog verbaasd over. Het is dan op een gegeven moment klaar. Dat stronkerige zit erin van die bomen nog. Het is dus eigenlijk ook een boomgestalte. Een oerpatroon. En ik vind het heel interessant hoe het leven zich ontwikkeld heeft. Ja, en hoe heeft die zich dan ontwikkeld? Het leven? Ja. Ja, via al die diverse fases. Ik kijk altijd naar natuurfilms en die zijn zo verbazingwekkend over de slimheid in de hele natuur. Doortrokken in al die facetten in de dierenwereld. Dus ook van insecten tot dieren met longen op de aarde. En ondanks de vele extincties, want de wereld is heel vaak uitgeroeid. En toch is het leven weer gebleven. En een foto van de burgemeester van wie ik een lintje heb gekregen. En een icoon van mijn moeder. Mijn eigen moeder, die staat altijd hier.
Hè? En de moeder gods, ook een visie van mij. Hè? Kijk die diepe poeder van die ogen, het is ontzettend mystiek altijd allemaal. Maar ja, ik heb toch een heel spirituele periode in de religieuze vorm afgesloten. En nu ben ik zuiver spiritueel bezig met de oerpatronen, met het leven zelf. Dit is een schilderij die eigenlijk mijn hele leven overziet. En ook alle periodes die ik heb doorgewerkt. Dit schilderij heet Van Oer tot Al. En het is ook de voorplaat van het overzichtelijk boek wat Arpad voor mij gemaakt heeft. Kijk, dit zijn alle kleuren van de regenboog. Dit is de materie waar we in geboren worden. Die we door moeten worstelen. En dan, als je dan een beetje spiritueel bent, dan ben je daardoor, dan groei je door en dat wordt alsmaar lichter. En hier zit dus een heel klein pad. En dan kom je weer in dezelfde sfeer waaruit je geboren wordt. Psychisch, spiritueel. En daar ben je dan weer in terug. Dus dit is een heel mooi schilderij. Ook een oerpatroon eigenlijk. Maar waar alles in zit. En ik heb met die verf gespeeld. En ook de achterkant van het penseel is even belangrijk als de voorkant. Zeker. Ja, ik vond het een hele indrukwekkende schilderingen eigenlijk. Ja. De energie voelde ik. Dankjewel. Ja. Ja, het gaat direct van mijn hoofd uit mijn hart direct. Ik ben echt in hart en nieren een schilderes. Ja, dat heb ik inderdaad gemerkt. Ja. Maar nou was het coronatijd, hè? Mhm. En nou had ik eigenlijk wat minder te doen. Want mijn arm is een klein beetje versleten. Daarom zeg ik tegen mijn penselen, nou jullie mogen een heel klein beetje met pensioen. Ik heb zoveel schilderijen geschilderd. Maar toen moest ik natuurlijk iets bedenken. En ook, waar troost ik dus mijn omstanders mee? Hè? Dat was ook een item. En toen ben ik bloemen gaan naaien van stof. In drie lagen. 1, 2, 3. Uit allerlei kleuren en patronen stof. Dat is zo creatief geweest. Ik heb er 91 gemaakt. Dus zo'n creatief proces met al die kleurtjes. En het maakt niet uit wat je bij elkaar zoekt. Je doet er een mooie kraal op en het is altijd goed. Maar waarom een bloem? Omdat ik 2 voorbeelden had en die heb ik altijd al mijn hele leven. En als ik jolig wil zijn, doe ik hem op. Okay. Hij past natuurlijk niet bij al mijn kleding, maar het moet wel een beetje qua kleur passen. En ik kwam toen tot de idee allerlei kleuren. En je begint ermee en dan ga je denken. Het is ook weer een heel creatief proces. Ik ga naar zo'n stoffenwinkel en dan zie je al die... Dat en dat, 20 centimeter, dat en dit. En kralen. En ik kreeg van mensen kralen. En dan op een gegeven moment, het zijn 3 lagen. Je moet eerst knippen. Dan naaien, dan omdraaien, dan vullen. En dan... dus was heel, en ik heb er 91 gemaakt en allemaal rondom weggegeven. En die 91, heeft dat nog een betekenis? Nee, ik was er moe van. Oh, oké. Ik denk, nou, ik wilde tot de 100, maar ik Oké. heb dus pijn in mijn armen van gekregen. Ja. Dus ik ben daar gewoon mee opgehouden. Maar ik heb er nog een paar. Dus ik vond het zo'n geweldig interview. Je bent echt gevoelig en je voelt het aan. En het was heel prettig met jou, hè. Dank je. Dus geef ik jou nog een van de laatste bloemen en je mag er een uitzoeken. Oh, dat is, En dat is een verrassing eigenlijk. Corona troostbloem heet het. Super. Nou, ik denk dat ik maar deze neem, want dat past ook nu Ja. mooi bij mijn kleren. Mooi, ja. Ja. En dan zou ik eigenlijk de eer willen hebben dat Ik jij speld hem op. En je ziet, mijn initialen zijn eraan vastgemaakt. WB. Oh, hij staat mooi. Ja, Ja. dankjewel. Wat leuk. Ja, Ik ben heel blij. dankjewel.